Ja, en bij mij twee nieuwe gasten. We gaan op het culinaire gedeelte door. Bij mij Sylvie Slachter, beursmanager BBB Maastricht. En Hassan Ali van Formaat Groep. Hartelijk welkom beiden. BBB, oktober. Oktober gaat het dit jaar worden, toch? Sorry? Ja, het gaat dit jaar in oktober eindelijk een feest worden. Daar hebben we een heel jaar op moeten wachten, of eigenlijk 2 jaar. En wij kunnen niet wachten om ons werk te doen. Die ondernemer en die leverancier weer te verbinden. Een mooi programma, een mooie beurs. Wij zijn er gewoon helemaal klaar voor. Helemaal klaar voor, inderdaad. Helaas noodgedwongen een jaar extra voorbereidingstijd gehad. Ja. Wat zijn enkele nieuwigheden of wat kun je al met ons delen? Wat kunnen mensen verwachten? Nou, het begint al als je dadelijk binnenkomt op de BBB, dat de hele look en feel gewoon veranderd is. En we hebben een hele mooie programmering met nieuwe specials. En we hopen elkaar gewoon weer te kunnen ontmoeten live. In de Foule Culinaire Comio Theater of in de demokeuken van Saisonnier. Of ergens anders op de BBB. Het maakt eigenlijk niet uit als we er maar zijn. En een hele hoop nieuwe dingen gaan we ook nog bekendmaken in de komende periode. In de komende periode. En dat brengt ons meteen tot toch wel een primeur voor vanavond. En aan jou de eer om te vertellen. Ja. Ja, nou, wij zijn ontzettend trots dat wij dit jaar de 3e editie van de Limburgs Culinaire Gala, onder andere samen met jou en met jou, mogen gaan hosten op de allereerste dag van de BBB op de maandag. Ja. In het MEC. In het MEC. Dus maandag 11 oktober liever gezegd, de eerste editie van de 3e editie van de Limburgs Culinaire Gala. Normaal altijd in januari, maar ja, helaas door corona uiteraard niet kunnen doorgaan. En dus nu de samenwerking met BBB Maastricht voor de 3e editie. En de samenwerking met BBB, maar uiteraard dus ook de samenwerking met Formaat Groep. Want jullie zijn de nieuwe horecapartner van het MEC Maastricht, zeg ik dat goed? Ja, klopt inderdaad. Wij zijn inderdaad ook trots dat wij hier mogen zijn. We gaan mooie dingen doen. Het wordt een druk half jaar, maar als Formaat zijn, dan draaien we daar onze hand niet voor om. Dus we gaan volle aan de bak. Maar ik kan me ook voorstellen, trots toch, dat jullie MEC Maastricht hebben binnengehaald. Zeker weten. Zeker weten. We kennen het MEC. Ik heb er zelf gestudeerd in Maastricht, hotelschool. Dus ja, we kennen het MEC als geen ander. Dus fantastisch om dit als opdracht mogen binnen te halen. Ja. Culinair gala, voor de mensen, we laten wat beelden zien voor de mensen thuis. Hoogstaand, black tie. Allemaal sterrenchefs, maar jullie zijn wel gewend bij Formaat Groep om op hoogstaand niveau dergelijke grote evenementen te organiseren, denk ik. Zeker. Ja. We hebben al wat mooie zaken mogen doen. Formule 1, VIP gaan we doen. KLM Open hebben we natuurlijk helemaal gedaan. Onder de nachtwacht dineren in het Rijksmuseum. We hebben redelijk wat feestjes op onze naam staan. Redelijk wat feestjes op de naam. Zeker weten. En jij hebt ook nog een keer een primeur, want zoals wellicht de mensen weten of anders bij deze, wordt elk gerecht tijdens de culinaire gala gekookt door een sterrenchef. Afgelopen 2 jaar waren dat steeds Limburgse sterrenchefs. Maar voor dit jaar gaan we voor de eerste keer een niet-Limburgse sterrenchef uitnodigen. En die komt uit jullie koker, hè? Dat klopt helemaal. We hebben een superchef aan boord natuurlijk, Joris Beidendijk. Heeft al een ster met het Rijksrestaurant en nu eentje met Wils natuurlijk. Vandaag eigenlijk gekregen. Vandaag net gekregen, ook nog een primeur. Ja. Dus hij komt ook meekoken op de BBB tijdens het culinair gala inderdaad. Ja. Helemaal super, dus dat is meteen de eerste naam die we bekendmaken voor het gala. Ja, en de andere namen die volgen de komende weken en maanden. En vanuit BBB gaan we nog genoeg horen, denk ik, de komende weken. Absoluut. Dus, zeker, helemaal goed. Goed, dank jullie wel voor de korte komst, maar toch heel goed om dit te brengen en toch wel een primeur. Limburgs Culinaire Gala, 11 oktober, de maandag, de eerste dag, in samenwerking met BBB Maastricht en Formaat Groep. Dank jullie wel. En dat is het eigenlijk meteen voor hier de livestream vanuit MEC Maastricht, vanuit het auditorium.